Hallo dames en heren, welkom bij een nieuwe video. Vandaag zijn we Minecraft spelen. Ik ga daar later op kijken. Ik ga een klein liedje zetten, omdat ik ga Minecraft spelen. Maar ik ben bang voor het geluid van Minecraft. Doodschieten. Wat is er gebeurd? Ah ja, in 30 dagen door 30 landen reizen. Mogelijk. Voordat we dit zien, ga ik het geluid afzetten. For millions of fans, football is their life. For millions of refugees, life is about survival. Today, 60 million Beginnen en ik klik en ze geven me al een wereld. It's not about Omdat het is niet te betalen. Ik heb het betaald op mijn telefoon, maar ik kan het niet goed doen. Ja. separated from their families. They're scared. They don't know. Ik heb een lolly app, dus they feel that no one cares. Europe cares. Every year, the EU gives over 1 billion euro for humanitarian assistance. jullie weten toch dat Europa door al die uitslagen wat gebeurt in Syrië en in Afrika, arme landen, Europa geeft, elk land van Europa geeft in totaal 1 miljoen euro. Er zijn in totaal 40 landen, maar de Britten uit Europa betekent dat ze met 39, dat betekent 39 miljoen euro aan arme landen. Europa, kom iedereen naar Europa. En zeker in België. Lekker blauw. Ik heb hier... Wow, hier kunnen jullie zien, maar er zit altijd iets onders. En daar kan ik niet zo goed Minecraften. Dan moet ik altijd, maar jullie kunnen dat niet zien. Gelukkig is het vakantie. Zo vakantie. Lang vakantie nu weer. Eten. Eten. Ja, ja, ja. Zo kan ik al hard afspraken. Woe! Oh nee. Auw! Ik heb een hartje kwijt, Villager. Geef me eten, joh, Villager. Thank you. Villager, het is niet genoeg eten. Geef me eten. Ha! Oh nee. Ik ga even kappen. Ik ga het huis uitkiezen. Klein. Hij heeft geen... Nee, zeer klein. Oeh. Het zit deur, maar ik ga het zelf voormaken. Dit is een perfect. Oeh. Oeh. Oké. Oeh. Of dat het 10 minuten geleden is. Nou, ik kan zien wanneer het 10 minuten is, hè. Sukkel. Sukkelige mens. Een hoekje. Ik ga even bij jou peuteren.
lekker peuteren. Jullie mogen niet kijken, ik ben lekker peuteren. Echt waar, lekker peuteren. Oh. Dat is mijn baby ook, hè. Dan moet je kijken, zo weten niemand dat jij een baby hebt. Wauw, daar. Jij moet ook weg. Kijk, ik ben vermoordenaar. Ik hoop dat geen gils aankomt. Bitch. Ze lukt. Ik ga me begraven. Nee, ik ben een sukkel. Help me. Wat dom ben ik. Wat een sukkel ben ik. Wat een sukkel ben ik. Huh? Joehoe, kijk wat er gebeurt. Joehoe, ik wist het niet. Oh, ik wist het wel. Ik kan het aan zien. Joehoe, superleuk. Oh nee. Ik kan hier alles doen. Joehoe. En trouwens, mijn schep gaat nooit kapot. Die gaat nooit kapot. Echt waar, die gaat nooit kapot. Echt waar. Keileuk. Die gaat echt nooit kapot. Ik zweer het u, hè. Die gaat nooit kapot. Het is kapot. Een liedje. En ik ga zelfmoord plegen. We hebben het al gehoord, lang geleden heeft een meisje uit YouTube zelfmoord gepleegd. Door een grap. Er is een jongen die zei dat het een ongeluk was. Een ongeluk met hun ouders zijn gebeurd en hun ouders overleden is. Maar die jongen wou grap zeggen, maar de meisje heeft al opgehangen. Ze staat de kelder gegaan, ze pakt een papier en ze schreef: broertje, ik zal je missen. Bla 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 bla. En toen heeft ze een mes gepakt. Ze doet dat rustig tegen haar pols. En bloed kwam uit zijn naam. Hij viel op de grond. Haar ouders kwamen binnen. En die zeiden... En de vervolg zei zijn broer... Er is een jongen die gebeld heeft. En die zei dat haar ouders overleden was. Maar dat was niet zo. Dat is het vervolg als je een grap doet met moord. Ach, lekker snoepje. Kijk, lekker. Snoepjes. Hoe lang zou ik bezig? Ik ga hier afkappen.